Welkom, ik ben Tom Lassing, beursbox.nl. Leuk dat je kijkt. Als je deze video interessant vindt, geef een duim. Ik ga het hebben met Harm van Wijk over twee bedrijven. Namelijk, we gaan een vergelijking maken tussen Coca-Cola en Target. Nou, dit is een vergelijking tussen appels en peren. Maar aan de andere kant, er is recent een analist geweest die aangaf van ja, je moet gewoon Target hebben in plaats van Coca-Cola. Fundamenteel ben ik het daar totaal niet mee eens. Want Coca-Cola is in mijn ogen een veel interessanter bedrijf. Nou, waarom? Nou, Coca-Cola maakt in feite siroop. En die siroop verkopen ze aan bedrijven die eigenlijk frisdrank maken. En die mogen dan dat bottelen. En die mogen dat in flessen doen en die mogen dat verkopen. En Coca-Cola houdt gewoon de hand op. Krijgt gewoon geld voor die siroop. Heel veel geld voor die siroop. En dat kan dat wereldwijd doen. Dus fundamenteel fantastisch dat je dat zo doet. Want zij hebben dus niet het verkoopkanaal zelf in handen, maar ze geven dat in feite aan anderen en ze krijgen gewoon dat daar terug. Target is een supermarktketen, een winkelketen moet ik zeggen, discount stores, en moet het hebben van flinterdunne marges. Dure winkels en ja, het kan wel een winstgevend bedrijf zijn, maar heeft zelf een gigantisch risico. Dus puur fundamenteel gezien vind ik dit geen vergelijk. En zeg ik van ja, ik denk dat Coca-Cola een veel beter bedrijfsconcept heeft als dat Target heeft. Want dat risico, dat is gigantisch dat Target neemt. Maar goed, dat is fundamenteel. Dan hebben we Harm en die is veel meer op technisch. En ja, dan ben ik gewoon heel benieuwd. Harm, hoe kijk jij ernaar? Ja, dankjewel Tom. Ik kijk inderdaad gewoon technisch naar het verhaal, omdat ik van mening ben dat je geld kan verdienen op de beurs door, wat de ene verdient, dat verliest de andere. En ik ben namelijk van mening dat jij als particuliere belegger dat het best wel lastig is om te kunnen winnen van een team van professionals. Want Tom, volgens mij doe je ook al voetbal, heb ik wel eens begrepen? Voetbal? Ja of niet? Nee, Doe je atletiek. atletiek? Ik dacht dat je ook wel eens voetballen. Maar stel even, Tom gaat ineens voetballen. En Tom moet het in zijn eentje opnemen tegen het Nederlands elftal. Nou, ze zijn niet zo heel succesvol, maar toch. Wat denk je dat er gaat gebeuren, Tom? Als jij in je eentje het gaat opnemen tegen een team van professionals. Dus Tom in zijn eentje tegen 11 professionals. En Tom heeft geen strategie, heeft geen plan, heeft geen coach. Wie denk je dat er dan gaat winnen, Tom? Ik denk dat die keuze dan vrij makkelijk is. Dan gaat het team, hoe slecht het zou misschien ook zijn, dat team gaat wel winnen van die eenling. Ja. Nou, en ik denk dat dat we ook in de praktijk gewoon zien. De teams van Goldman Sachs, van JP Morgan, maar ook ABN AMRO, Robeco, zo, dat soort teams. Over het algemeen, die moeten ook gewoon hun winst rapporteren. En dan zien we dat dat soort professionals over het algemeen structureel verdienen. En dat de particulieren structureel verliezen. Hè. We hebben ook een onderzoek gezien toen van Alex, vermogensbeheer. Of Alex was toen nog nee, zonder vermogensbeheer. Maar de Universiteit van Maastricht heeft een onderzoek gedaan. En dat bleek dat 70% van alle particuliere beleggers structureel geld verliest. En dat is niet zo gek als jij dus gaat bedenken dat je het moet opnemen tegen een team van professionals. En op basis van die methode of dat onderzoek heb ik eigenlijk gewoon gedacht van wat nu als we in plaats van proberen te gaan concurreren met het team van professionals, we gaan kijken of we, if you can't beat them, join them. Dus wat wij eigenlijk doen met technologie is wij kijken wat die grote professionals doen. Als zij gaan kopen, dan stappen we ook in, want als zij gaan kopen, doen ze dat niet met 3 aandelen. JP Morgan, Goldman Sachs, dat soort partijen, die kopen gelijk heel grote plukken aandelen. En daardoor gaat de koers omhoog. En wat wij dan vervolgens zien, is dat daardoor de koers gaat stijgen. Want zij kunnen dat niet ongemerkt doen. Ik noem ze dat altijd, daarom altijd de grote olifanten. En in plaats van dat ik dus fundamenteel ga kijken naar wat ik vind van een aandeel, dat is niet zo relevant. Wat ik liever ga doen, Tom, ik ga liever naast het knapste jongetje of het liefste meisje zitten van de klas. Dan is het ook nog leuk om daarnaast te zitten. En dan ga ik kijken wat zij gaan doen. En als zij dus gaan instappen, gaat de koers omhoog. Als zij gaan uitstappen, gaat de koers naar beneden. Nou, en dan Harm, krijgen we er eigenlijk ook. kan je dat ook laten zien in Ja, je Trading Navigator? Want het is prachtig, maar is dat ook zichtbaar? absoluut, absoluut. Ik ga even mijn scherm even delen. Dan laat ik het hier eventjes zien. Hier heb ik bijvoorbeeld eventjes een voorbeeld van een aandeel Nvidia. Nou, Nvidia maakt van die kaartjes voor in jouw computer, maar die kun je onder andere ook stoppen in een machine en dan kun je bitcoins gaan minen. Nou, wat je eigenlijk ziet, is dat op het moment
dat de grote olifanten, de grote professionals uitstappen, gaat de koers van Nvidia van de 24, gaat die helemaal terug naar de 11. Dus de koers halveert hier. Nou, wij zitten hier niet in. Dat zie je hier aan een rode achtergrondkleur. Want als die grote olifanten uitstappen, dan hebben wij daar ook niks te zoeken. Vervolgens zien we hier gewoon een koopsignaal. En wij stappen op dat moment hier dan in. Op bijvoorbeeld de koers van 15 krijgen wij een koopsignaal. En moet je kijken wat er hier gebeurt, Tom. De koers blijft stijgen en stijgen en stijgen. En krijgen wij nu hoogtevrees? Nee, want we hebben een systeem, we hebben een plan. En we zien hier gewoon dat we nu op 749% winst staan. Zonder dat we ook maar één moment hoogtevrees krijgen. Want hier zijn de grote olifanten, de grote professionele beleggers nog steeds aan het kopen. Dus bij Nvidia staan we bijvoorbeeld op 749% rendement. Nou, ik weet niet hoe jij daar naar kijkt, Tom. Ik vind het wel de moeite waard. 749% rendement. Zonder ook maar enige vorm van emotie of stress. En dat doen we eigenlijk in een vrij korte periode. Zie je hier, 77 weken, oftewel 539 dagen. Nou, dat kunnen we ook doen bij het target. Als we gaan kijken naar het target, dan zien we eigenlijk, als we een beetje weer uitzoomen, dat target heeft een hele mooie periode gehad in het verleden. We kregen hier een buy-signaal en we zijn er weer uitgegaan hier met een sell-signaal op 145% rendement. Het is niet veel, maar goed, je moet wat tegenwoordig, hè? 87 weken en 145% rendement. En het leuke is eigenlijk, de koers is vervolgens hier weer gaan dalen. Ja, dat kunnen we weer berekenen. De koers gaat hier van de 260 en daalt hier gewoon met zo'n 60%. Nou, je weet misschien, Tom, als iets 50% daalt, dan moet het vervolgens 100% gaan stijgen om weer op je instapniveau te komen. Dus daarom zegt Warren Buffett ook, hè, regel nummer 1, verlies geen geld. Regel nummer 2, vergeet regel nummer 1 niet. Dus het feit dat je deze dalingen kunt vermijden, en we krijgen hier objectief gewoon een verkoopsignaal, waarbij je de grote trends meepakt. Hè, zolang die grote olifanten instappen, stap je dus in. En op het moment dat die grote olifanten uitstappen, stappen we dus gewoon weer uit. Wat we nu dus overigens zien, is dat target lijkt ook wel een target, een doel te zijn voor een aantal particuliere beleggers en ook de grote professionals. Want op dit moment lijken we voorzichtig wel weer in een stijgende trend. We hebben hier recent weer een koopsignaal gehad. We hebben hier een koopsignaal gehad. Hij viel eventjes terug. Dus dit heeft dan niet echt een wereldschokkende winst opgeleverd. Het is geen honderden procenten. Dus ook niet alle transacties gaan natuurlijk gewoon richting de honderden procenten rendement. Wat wel belangrijk is, je vermijdt over het algemeen die grote dalingen. En recent zien we hier dus weer een koopsignaal. En het zou dus best wel kunnen zijn, ik ga niet voorspellen, maar dat we gewoon weer teruggaan naar die oude niveaus. Want er lijkt wel weer een omslag te zijn dat de grote olifanten zeggen, hier op een koers van de 100 is die wel weer interessant. Hè? Ze vonden niet meer interessant op de 62, maar op de 100 zijn de kopers weer in de markt gekomen. De grote olifanten zijn weer ingestapt. Nou, als we nu even gaan kijken naar Coca-Cola, knock-out is dat, hè? KO. Dan zien we eigenlijk dat de trend hier eigenlijk afwezig is. Hè? Het is groen, rood, groen, rood. We hebben hier in het verleden natuurlijk even een ritje gehad. Een 30% stijging. Ja, het is niet veel. In 81 bars, 567 dagen. Dus zeg maar in een anderhalf jaar tijd heb je dan zo'n 30% rendement gemaakt. Hier gebeurt er eigenlijk niet zo gek veel meer. We zien hier wel een daling, hè, binnen deze rode achtergrond. Dus dat betekent in een dalende trend is het weer een dalende trend. Hier zien we voorzichtig wel weer dat het wel weer wat op lijkt te krabbelen. Maar ik vind, als ik ga kijken, dat de koers van Coca-Cola sinds februari 2022, dus eigenlijk al gewoon ruim 2 jaar, eigenlijk geen kant op gaat, vind ik dat wat dat betreft niet echt een aandeel wat heel interessant is. En dan moet ik wat dat betreft inderdaad ook wel zeggen, dan vind ik Target eerlijk gezegd interessanter, omdat daar veel meer trend plaatsvindt dan bij Coca-Cola. Coca-Cola zie ik wat dat betreft niet echt heel veel potentie persoonlijk op dit moment. Maar het is een systeem en ja, je moet een systeem volgen in plaats van dat je op je gevoel, op je emotie gaat beleggen. Heb ik er een voorkeur voor om dit gewoon op basis van van de ratio te doen, op basis van verstand. En wat ik eigenlijk wil aanbieden ook aan jouw podcastluisteraars, Tom, is om deze software ook gewoon gratis te gaan uitproberen. Ik heb hier een heel mooi pakket van gemaakt. De software voor de aandelen, voor de opties.
Er zit een training zit erbij, er zit coaching bij, groepcoaching, 1-op-1 coaching om alles gewoon te installeren. Dus een pakkettenwaarde van €15.000. En ik wilde aanbieden aan de podcastluisteraars dat ze het gewoon gratis kunnen uitproberen. Want ik ben er 100% van overtuigd dat mensen hiermee structureel geld kunnen verdienen. Door te zeggen, ik ga niet proberen in mijn eentje te gaan winnen van het Nederlands elftal. Maar ik ga wel proberen of ik kan spieken wat die grote professionals doen. En dat kunnen we op deze manier, op een objectieve manier doen. Je kunt in 5 minuten per week, kun je op deze manier gewoon met deze methode gewoon geld verdienen. En ik ben ervan overtuigd, dat zie ik gewoon, hè, we hebben 122.000 leden op mijn.beleggen.com, dat mensen hier gewoon enthousiast over raken, dat ze hier gewoon geld mee kunnen verdienen. Dus dat is in ieder geval mijn cadeautje aan jouw podcast, luisteraars, Tom. Ja, dankjewel. Ja, nou, dus zo zie je, kijk, beleggen werkt natuurlijk als mensen het oneens zijn met elkaar. Dan moet er één verkopen om de ander te kopen. Maar zo zie je dat fundamenteel en technisch echt enorm uiteen kunnen lopen. Waarbij ik dus ja, meer kijk naar ja, wat zit er voor bedrijf achter. Ik heb beide aandelen overigens niet. Dus het is niet zo dat ik hierin zit. Maar ik vond het wel interessant omdat ik las dat artikel van die analist en toen had ik echt zoiets van, waarom zou je nou Target boven Coca-Cola zetten? Dat vond ik zo wereldvreemd. Maar inderdaad, als momentumbelegger moet je dat dus loslaten. Moet je kijken, wat doet het momentum? En ja, dan kan je het dus besluiten hè, als belegger, van maakt me niet uit waar ik in beleg, als het maar omhoog gaat en ik er dan in zit. Ja, nou, dat is dus een methode. En die werkt. En ja, ik zal de link naar die aanbieding zal ik in de beschrijving van deze video stoppen, zodat iedereen dat een maand lang gratis kan proberen. En wil je het dan afnemen, dan kan dat betaald afgenomen worden. Maar ik zal hem in ieder geval opnemen, want het is denk ik wel interessant voor beleggers die zeggen van, hey, ik wil die ondersteuning hebben bij mijn beleggingen. En je hebt al aangegeven, het is niet altijd raak, dat kan ook niet. Er is geen enkele methode 100% goed, want dan zou het geen beleggen meer zijn. Dan is het, ja, ik weet niet hoe je dat dan noemt, maar een 100% zekerheid bestaat gewoon niet in beleggersland. Maar het ondersteunt je wel gigantisch. En zoals we net met Nvidia zagen, het kan ook gigantisch goed uitpakken. Dus wat dat betreft een goede zaak. En het bestaat al een tijdje, begreep ik. Hoe lang is het al actief, Harm? Nou, ik weet niet exact de datum waarop we ermee gestart zijn, maar ik ben zelf in ieder geval al zo'n ruim 20 jaar met beleggen.com natuurlijk gewoon bezig. Nou, in ieder geval minimaal 20 jaar. Dus het is ook niet een kwestie dat we over 1 nacht ijs gaan. We hebben het al ontzettend veel geleerd. We hebben heel veel getest. Recent ook hebben we een test gedaan, bijvoorbeeld met cryptocurrency. Daar kwam ik uit op gemiddeld 145% rendement per coin per jaar. Dus ook daar zien we gewoon dat het volgen van de trend, hè, waarvan overigens wetenschappelijk aangetoond is dat je hiermee de markt kan verslaan. Hè, dus door alleen maar te kijken, te spieken wat de grote professionals doen. Hè, dus op school mocht je niet spieken. Wat ik zie als ondernemer is dat het veel verstandiger is om juist wel te spieken. Hè, door te gaan kijken, wat doet Tom Lassing goed? Wat kan ik leren van Tom Lassing? Dat is slimmer dan dat ik denk van, ik ga eens wat proberen en misschien wordt het wel wat. Dus wat dat betreft, modelleer de succesvolle ondernemer. Ga niet exact kopiëren wat Tom Lassing doet. Dat vindt Tom Lassing volgens mij niet leuk. Maar ga gewoon wel kijken, wat kan je leren van de succesvolle ondernemers. En dat geldt ook voor de succesvolle beleggers. Ga kijken wat die grote succesvolle beleggers anders doen dan wat Piet Particulier doet. We weten dat het merendeel van de professionele beleggers succesvol is. Anders waren ze geen professionele belegger meer. Dan gingen ze waarschijnlijk wel een krantenwijk nemen. En de particuliere beleggers, ja, als er eentje structureel geld verdient, dan moet de andere structureel geld verliezen. En dat zien we eigenlijk gewoon op de beurs. En ja, ik zou zeggen, maak er gewoon gebruik van. Ga gewoon spieken bij de grote professionals. Maak gebruik van dat. En het leuke is eigenlijk, daardoor hoef je dus ook niet heel veel tijd en energie erin te steken. En wat je wel kan doen, je maakt eerst voor jezelf gewoon een mooi lijstje van aandelen die je graag zou willen volgen. Hè? Dat je zegt, ik ga bijvoorbeeld Target en Coca-Cola volgen, want dat zijn aandelen omdat ik op basis van fundamentele analyse zeg, hier zit potentie in. Maar vervolgens, wat ik altijd belangrijk vind, is vervolgens nog een filter eroverheen leggen, een technisch filter. Want ik kan natuurlijk hele mooie analyses maken over bijvoorbeeld de ontwikkeling van uranium. Daar hebben we natuurlijk ook een mooie podcast over. Of de ontwikkeling inderdaad gewoon in de foodsector. Met Target en met Coca-Cola. Of zelfrijdende auto's of AI. Dan kan ik fundamenteel daar eerst een stap maken. En vervolgens kan ik zeggen, nu ga ik kijken, waar gaan die grote professionele
beleggers er allemaal in investeren. En ja, door dan hetzelfde te gaan doen wat de professionals doen, daardoor krijg je min of meer hetzelfde resultaat. Dus wat dat betreft, zet je ego even aan de kant. Hè. Ga niet proberen in je eentje te gaan winnen van het Nederlands elftal. Tenzij je echt gewoon heel erg goed kan voetballen. Maar ik denk dat zelfs een Ronaldo toch wat moeite heeft om in zijn eentje te winnen van een team van 11 professionals, Tom. Ja, dat denk ik ook. Dus dat is helder. Hey, dankjewel voor de uitleg. Want het is goed om eens te zien hoe dat dan daadwerkelijk eruit ziet in die Trading Navigator. In de link, of in de beschrijving zal ik de link plaatsen, dus dat komt helemaal in orde. Ja, ik wil je uitnodigen om binnenkort weer een volgende podcast te doen. Dankjewel weer. Nou, graag gedaan. Ik vond het in ieder geval heel erg leuk om te doen weer. Dus wat mij betreft, ik zet mijn agenda gewoon open, Tom. En laten we gewoon binnenkort in ieder geval weer een nieuwe podcast opnemen. Doen we. Dank je. Houdoe. Houdoe.